Welkom in mijn koolmuseum. Ik zie je mee weer rondleiden wat we hier zeggen. Dat beroepen de boeren in de historie bij het werken in de melkerij, de verschillende melkbussen. En is je ook koe en kunst. Wel leuk om dat even te zien. Ja. Ja, want wij binnen weer in het Kolenmuseum. Ja. Maar de haatpersoon die is er net meer. Nee, die is kwartling verstoren, ja. Jon is ziek worden en dan maar wij verder zonder. En maar de rendering laat je nog wel om ons heen hier in dit museum. Ja, want Jan die lid nogal wat mooi. Ja, dat wordt wel een uitdaging. Want we willen wel graag dat het Jons in levenswerk wel een mooi plakje krijgt. We willen het net in de kliko gooien. Want hij had het maar sas volle zwaar samengesteld en wij moesten al... Ja. Wij moesten al mooi verzamelen natuurlijk. Dit zijn mijn 40 stropdassen met de kei erop. Ze strikken mijn oer al voor. Mijn koolfiets heb ik van boeren gekregen toen ik 50 jaar was. Daar ben ik mij al gewoon aan tour, dat ik een toertocht door voor 50 kilometer. Dan toer ik met deze fiets mijn koolkleen. Dus hier hebben we een heel groot feest, hè, toen we 50 waren. Hier hebben we een hele grote tent hierachter Ja. te staan. Ja. Oh, wie dat ook mooi. Ja, hij heeft zijn hele leven erom wijd. We zien alles. Ja. En van wat er waar komt, hè. Hij was jong, toen er ziek was, hij had geen toekomst meer. Alles wie hem al net aanpakt, maar goed, hij mocht niks meer. Ik ben 2 keer aan de holle opereren. 2 keer de schedel hier hem gewoon. 1 keer voor de bloeding en 1 keer van een tumor. Zo groot als een tennisbal. En de dokter zei ik het niet meer zitten. Dus ik zou in een operatie blijven of ik zou verlamd rijden. Dus op les hebben ze besloten om uit te halen die tumor. En toen was 36 heel zware bestraling gewoon. En toen had hij dit al heel langzaam opgebouwd. En ja, dat had hem zoveel geluk gebracht en plezier gebracht. Plezier gebracht, ja. He, dus ja, Omdat er van elk item zo genoten weer. Ja. Krijg nog wel eens een lieds band, iets jongen, dan strielde ervan, jongen. Nu ben we hier in de bollenkamer. Maar met een speciale verzameling spermarietjes. Ja, wie spaart nou spermarietjes aan? De ene doet dat, de andere doet dat. En ik deed vroeger bewaarde ik weer rietjes van zijn eigen kei. Maar toen kwamen de senator die had wel oorrietjes. Nou, dat vond ik wel mooi. Dan kreeg ze eerst uit Friesland bij. Toen waren we heel goed, dan kwamen ze uit Utrecht bij, uit Gelderland bij. Ja, en toen kwamen ze uit over de grens, uit Duitsland kwamen rietjes bij. En toen kwamen de Amerikanen en de Canadezen. De begrafenis wie ik heel bijzonder, heb ik begrepen. Ja, bijzonder wie jongen als je eigen wensk is dat hij wil begroeven worden in een koolkiste en in zijn koolkleen. En ja, dan is het denk ik oké, en nu? Dus nou, die koolkleer was net zo moeilijk. Dat wist je in oranje beschroeintje, maar zo'n chaletje droeg maar kool erop. Zag je direct op naar elke keuring. Iedereen kwam op een keuring. Oh, daarin John. Maar ze in een cowboyhoed met een koolvlek. Maar ja, hoe kies nou een kist mooi kaai erop, hè? ja. Wij toch nog Nou misschien ja, maar wat erop maar verven. vlekken op, Ja. of de band die moet er maar wat op schilderen. Ja. Of ja, hoe doe je dat nou? Hen moet er maar een witte kisten worden of zo. Ja, En toen kwam eerst het splendid idee van de boeren. ja, kist verreppen. Dat hien wij nog nooit weer. Nou kwam er nog een wending. Hij hier Ja. nog een winsk. Ja. Ja, en dat is een heel bijzondere. Ik heb hier een replica van het standbeeld van uw mem, dat er in Ljout staat. En zijn wensk is dat de replica van deze in een formaat van 21 bij 60 op zijn grafsteen maakt. En dat in zijn naam, maar geboortedatum en sterdatum, dat erop opkomt. Dus dat wordt nog even een dingetje, ja.
hoe organiseren we dit? Ja. En dat wat ben doe je benieuwd best? Ja. hoe dat als een uitpakken zal. Het schijnt dat er octrooirechten op zitten, dat net iedereen samen Nee, dat ken ik niet. uw membeeld. Ja, we hebben maar misschien maar eerst maar eens even uitvogelen dat alles mogelijk is. En ik überhaupt, ja, het kan net van brons, want ja, in Nee, jaren zo nee. vaak, dan is even in de kool gevlogen. En dat is de bedoeling net. De kosten maar wel 1000 verschillende vakjes. Ze bemerken, hier is de ABC en hier is de 1, 2, 3. Dan kijk ik het zelf verderom van welke bollen zit bijvoorbeeld in fjouwer, in de boppenverdieping of onderverdieping. Zo ga ik het al in registreren. Dit is de kost 12, dit is kost 3, dit is kost 1. En wat kiest dan nou met deze rietjes? De kinderen, ja, kies niks meer, het is gewoon verzamelen. Nou, we willen wel graag dat het een mooi plakje krijgt, dat het wel behouden wordt, dat het weer jongens zien weer kijk natuurlijk. Jon, die dat hij onjong. Ik hoop Ja. dat het bij elkaar blijven kan. Ja. En daarom is het mooiste. Ja. Zo'n we willen dat het een dependance was van een oud museum. We missen wel. Ja. Het is weer een zorgenkindje, een missen wel. Maar daarom doen wij dit ook. Nou, zijn nagedachtenis toch, ja, is Jon. Deze man leed warmte en leefde achter. En dan kunnen wij dit net kort gaan letten.